vandaag testen wij de beste versus slechtst gereden plekken van Nederland. Dat gaan we doen in twee teams. Eén team is de hele dag de slechtste. Eén team test de hele dag de beste. Dit nu al staat vind ik niet lekker, man. En geen jullie appel op. Even rustig. Wat is jullie angst? Ja. Wat is jullie angst? Dat wij weer slecht zijn en jullie weer goed. Maar waarom dat? Waarom? Omdat de laatste twee keer dat ook zo was. Maar toen was het rigged en nu is het eerder was rigged. Die lacht. Vorige keer was rigged, we geven het toe. Ik zie het eindigt op een O en een P. Hey, moeten we nog iets zeggen over de op? Is op vakantie. Is op vakantie. Maar hoezo heb jij voorkeur? Hoezo is het erg om bij de slechts beoordeelde tent van Nederland te gaan? Het is mijn overnachting. Ja, de bed ones in het slechts beoordeelde hotel van Nederland. Hey, laat mij blind een envelop pakken. Ja, en op die envelop staat dus in welk team je zit. Ja. Oh, ik vind het tamtoe spannend. Milo, zullen we bij jou beginnen? Ja, dan weet ik het maar. Ik ga vandaag mijn dag in de slechts met... Dit is niet normaal. Als jij het moet zien, ik breek echt in de nek, jongen. Oké. Niet met Koen. Niet met Koen. Doe het niet. Ik heb het helemaal gehad! Maar mensen thuis geloven dit ook niet. Wat hebben wij hier aan kunnen faken dan? Jullie zijn echt stelletje. Mensen, we gaan beginnen. Goed, we gaan vandaag dus 5 dingen testen. Van eetgelegenheden tot een overnachting. Maar Milo en ik testen dus telkens de best beoordeelde plek van Nederland. En Raoul en Koen dus wederom de slechtst beoordeelde plek van Nederland. Dit is toch ongelooflijk, mensen. Ik geloof het zelf ook nog steeds niet. En ik weet dat jullie ook achterdochtig zijn, maar het is volgens mij echt zo. Ja, het is echt dat wij voor onze lol in het team gaan zitten. Ik weet ook dat mensen... Achter het beeldscherm gaan die zo lekker op. Ja. Ik weet gewoon dat zij gewoon de hele tijd het lood aan het hopen dat wij een slecht team zouden zijn. En ze krijgen nog een zin ook. En dat, ik vind het dat slaat nergens op. We hebben het verdiend om in het goede team te zitten. We staan nu bij het slechts beoordeelde koffietentje van Amsterdam. En dat heet Delicious Waffles. Eigenlijk, het heet Delicious, dan moet het wel lekker zijn. Ik heb hier een paar reviews. Oké. Wafel uit de magnetron en een donut van 2 dagen of ouder. Walgelijke en onbeschofte service. Oké. Walgelijke service. Vind ik heftig. Ja, daar gaan we zo achter komen waarschijnlijk. Deze review gaf een 1. Dan nog een review met een 1. Een 1, maar dat is wel omdat ik geen 0 kan zeggen. Oké. Ik heb de walgelijke wafel in mijn hand en loop het café uit. 7 euro voor een wafel in de magnetron met Nutella in een vuilbord. Afschuwelijk. Verdamme. Maar het klinkt mij wel als een zuurwijf als ik het ja, zo... Ja, zeker. De wafel had mieren erop. En ik bedoel echt 15 tot 20 mieren. Sommige leefden nog, sommige waren dood. Blijkbaar niet lang genoeg in de magnetron geweest. In totaal heeft hij een 1,8. We nemen een wafel en een donut. Wafeltje en een donut? Ja, daar is over gesproken. Allebei. Of gewoon... Nee, één wafel en een donut hoor. Kost 7 euro per ding hoor ik net. Hallo. Hoi. Hallo. Mogen wij van jou 1 wafel met Nutella? Ja, dat was hem. En een donut, een normale donut. Ja, dat was hem. En een koffie graag. Ja, dat was hem. Ja, dat was hem. Waar staan we dan? Dat was hem. Ja, dat was hem. En graag een donut. Dat was hem. Dat was hem. En graag een koffie. Dat was hem. Andere dingen die opvielen is, er waren heel veel dingen al gemaakt van tevoren. Er lagen oprecht 40 Oreo muffins. Maar ja, daar worden natuurlijk 1 per dag van verkocht. Zeker. Plus de wafel, die werd gepakt vanaf de toonbank en toen opnieuw in het wafelijzer gedaan. Ja, dus niet in de magnetron. Nee. De donut. Hele neutrale mimiek. Droog? Ja. Ja, dat was het eigenlijk. Oké. Okay. Droog, met name. Het feit dat dit waarschijnlijk een nieuwste donut is, geeft mij weinig hoop voor de andere donuts die er liggen. Het is niet een smerige donut. Maar ik vind wel, dit is oprecht minder lekker dan Albert Heijn donut. Ja, klopt. En dit kost namelijk in totaal €15,50. Hou je bek. Gaan we weer de wafel. Hij deed er wel vers Nutella op. Vers. Nutella uit de spuitfles. Ik zeg eerlijk, deze vind ik best spannend, man. Het is best lekker wafel. Ja. Dat die warm is lekker, man. Aangezien je dan toch een review moet geven, ga je ook letten op de kleine dingetjes. Die vloer was bijzonder ranzig. Ik vind dus wel dat als je dus wafels maakt, en dat zijn wafels die op de toonbank liggen, als je dan in het wafelijs doet, dat is in principe gewoon dat je ze in de magnetron doet. Dat is wel triest. Filterkoffie is lekkerder. Echt? Oploskoffie vind ik lekkerder. Is het nog heet? Ja, dat wel. Smaakt echt naar asbak. Jezus. Het is echt niet lekker, man. Je kent wel zo'n espresso-apparaat, dat je dan koffie zet en denkt van heb ik er een cupje in gedaan, ja of nee? En dan proef je koffie en dan geen kom je op dat moment erachter dat je nou geen cupje in hebt gedaan. Daar ga je er een beetje naar. Zo, op een schaal van 5, want dat is waar we deze recensies vandaag op doen. Gastvrijheid, nou ja, die was er niet. Ik vond hem ook een beetje opdringerig. Heel erg. Maar ik kon daar juist wel weer om lachen. Het is bijzonder duur, ja. 15,50 voor een opgewarmde wafel, een vieze donut en vieze koffie. Dus ik zou zeggen een 2,8. Nee, dat vind ik hoog. Ja, dat is hoog. Een 2,3. Geen mieren. 2,4. Noes. Nee, dat is besproken. Nee. Zie ik, nou, Noes, dat is dus, blijkbaar is dat de best beoordeelde koffietent van de wereld. Van Nederland.
Oh, wel van Nederland. Ja, en hij heeft een 5.0, dus eigenlijk hoger dan dat. Wordt dat niet op Google? Maar dit is dus eigenlijk, heeft hij gewoon 100% scoren. 100% scoren. Mensen, er is nog nooit een koffie vies geweest. De koffie nog nooit. Is heerlijk gebrand. Het is gebrand tot de overwinning. Ja, ja. Hey, goeiedag. Hallo. Zou ik één cappuccino mogen en een cinnamon bun alsjeblieft? Ja. Zou ik zo van je mogen de banana bread en de lemon poppy cake? En ook een cappuccino alsjeblieft. Ik merk dat ik helemaal lekker in mijn elementje zit vandaag. Ik ben... Ja, ik kan gewoon weten dat het nice gaat worden. Bro. Dit is de oude Hoe laat is het? Het is 10:30. 10:30. Er wordt nu een story geplaatst door Rob's vriendin. Die moet niet meteen kijken, maar Rob, die staat carnaval. Hij ziet er wel leuk uit, maar het is maandag. You cannot be serious. Het is maandag. En hij zei, ik kan er niet bij zijn met de opnames. Hij wil carnavallen. Het is maandag, dus een carnavalsdag. Hij wil carnavallen. Hij weet niet hoe hij het uit kan leggen, dus hij geeft maar geen reden. Hij zegt maar gewoon, ik kan er niet bij zijn vandaag. Nee, dit is het oprechte oude foto. Ik geloof het niet. Sorry wat er nu geplaatst, vriend. Kijk. Nou gaat het beginnen. Hey, is eigenlijk ook niet onderdeel van de beoordeling hoe het daar is om binnen te zitten? Ik vind het beleving tot nog toe echt top. Ik vind Noes wel een goed ventje. Zou hij echt Noes zijn? Ja, maar je hebt ook een hulpnoes. Hoofdnoes. Hulpnoes. Ja. Appelnoes. Oké, ik ga de koffie reviewen. Zou die een 5.0 waard zijn? Is die echt zo lekker? Proost, ja, zou ik maar zeggen. Ja, ja. We gaan ook aankijken, anders hebben we vanavond hele slechte seks. Hey, ik vind hem heerlijk. Zullen we hierheen? Wat is dit? Ray, in de rode bioscoop. Even kijken, hij gaat naar de... Wat is dit? Die zit gewoon een overleden man op de bank. dat is deze QR-code. De QR-code van Ray. Ik vind deze koffie fucking lekker. Hoe zou je hem reten? Ik zou hem 5.0 zou ik opnieuw geven. Het punt is natuurlijk dat misschien ga je 5.0 overschatten van maar hoe lekker kan koffie zijn. Nou, gewoon zo'n zachte koffiesmaak, heerlijke melk. Hey, nu ga ik ook wel wat eten nemen, want dat eten vind ik ook belangrijk hoor. Ja, we gaan nu weer naar de zoetigheid. Tering, ze zijn nog groot ook. Bananenbrood. Ik heb de aanrader van het huis, de cinnamon bun. Hij is echt mooi hè. Als hij hem zelf gebakken heeft, zou ik echt lief vinden. Oh. Hij heeft een citroenerig nasmaakje. Maak ik even jou naar banaan? Oh, ja. Er een vleugje banaan in. Ik weet eigenlijk niet helemaal hoe duur het is. Ik heb hem niet in de prijs gekeken. 4,50. Is dit 4,50 maar? Vind ik spot goedkoop. Oh. Ik vind hem maar lekker. Ik heb nog meer. Een lemon poppy cake. Dat is gewoon een limoencake met een limoentopping frosting erop. Oh mijn god. Jij klinkt als een zieke gaylord, als je dat zo zegt. Jij bent zo'n maagje. Mooi vind ik dat. Oké, daar gaan we dan. Die kan ook niet lekker zijn. Die heerlijke suikerige rand eromheen, zo heerlijk. Maar die is natuurlijk lekker. Ik vind het geslaagd dat Noes zo geloofd wordt hier in de buurt. 5 sterren voor jou, Noes. Ik ben een topper. Wil je nog wat zeggen? Nee. Ik vraag me af of die donut er vanavond nog uit gaat komen. Of dat we gewoon helemaal verstopt zitten. Ik ben misselijk, man. Door die wafel? Ja, ik ben misselijk. Ik heb gewoon een slecht gevoel bij die hele tent. Ja, misschien toch die 1.8. Ja. Dat het weggeven. Wij gaan ons verplaatsen naar de activiteit. Ja. We hebben een activiteit en dat is de slechts beoordeelde activiteit. Want dat is de video, lieve mensen. En wij moeten daarvoor naar de... Arena. We zullen wel een rondleiding krijgen. Toen kwam jij met een geniaal idee. Ja, jij wilde een Uber boeken. Ja. Ja, waarom? De metro is toch handiger? Oh, even. De metro, dames en heren, dat is gemaakt voor mensen die onder de armoedegrens leven. Dan reis je vaak met de metro, stuur me even een DM'tje. Dan kan ik misschien ervoor zorgen dat je nog wat leuks kan doen in je leven. Hier heb je een voedselpakket. Kijk, zie je? En mensen zeggen dat ik al aardig ben. Ik zag laatst een TikTok over metro. Ik zie het dus nu oprecht tegenop om de metro te gaan. Ja, prima, dan ga je met de Uber en dan ga ik wel met de metro. Dat is niet erg. Huh? En die roei met de metro. Bruh. Dat is echt niet goed. Hey jongen! Wij staan hier voor de paté, want wij moeten de slechts beoordeelde activiteit doen. Is dit een slechts beoordeelde bioscoop? Dat niet, maar een film hier afspeelt wel. Nee toch. En jij weet dus eigenlijk al over welke film ik het heb. Nou, dat zou ik wel lullig vinden als de slechts beoordeelde film die op dit moment aan het draaien is, als dat Game on the Film is. Jij bent helemaal goed! Wij gaan naar Game on the Film. Dat is een film die ooit aangekondigd werd door Royalistic, dat hij erin zou gaan spelen. Hij zou de hoofdrol spelen. Hij zou de hoofdrol spelen. En maar die is weggekaapt. Ja, die is weggekaapt door Gio. Ja. En Lisara. Deze film heeft op IMDb een 2.6. En dan denk je, oh, dat is best goed. Ja. Van de 5 sterren, 2.6. Maar het is van de 10. Ik heb hier een recensie, een officiële recensie van recensie. Een scenario. Paul de Vrijer geeft de aftiteling aan. Het kan haast niet anders dan dat deze man geld heeft gekregen om zijn naam te laten gebruiken. Want als deze film niet geschreven is door kunstmatige intelligentie, dan mag de Vrijer zich diep, diep schamen. Wat zonde. Weer een gemiste kans voor de Nederlandse filmindustrie om op zijn minst een redelijk acceptabele genrefilm af te leveren. Het moet dus echt wel een bijzonder slechte film zijn. Wil het dus, nou ja, 1,3 ster hebben of een 2.6 uit 10. Ja. Over. Daar staan we dan. We hebben het even kunnen laten bezinken, Roel. Ja, ja, ja. Laten we beginnen met dat we met 7 de zaal ingingen toen het begon. We gingen met 5 uit. 2 mensen halverwege de film weggegaan. Nee, ik heb 2 dingen die mij heel erg opvielen aan de film. Ten eerste, die Clooney Games. Dat is de aller 6 acteur die ik in mijn leven heb gezien. Oh jee, ze gaan ons vouwen. Game on. Wat dacht je van? Game over. Hij zei het op die manier. Dat is echt zo mooi. Ten tweede, Nienke Plas was echt lekker. Ze was echt lekker. Zo. Ja, underrated. Het is natuurlijk een beetje jouw leeftijdsgenre. De film zelf, die heeft dus out of 10 en 2.6. Vind ik een beetje hard. Kijk, stel het is een Amerikaan.
Amerikaanse film. En dus niet met influencers die wij kennen. Ja, dan is het zeg maar wel de allerslechtst gemaakte Amerikaanse film ooit. Het script was niet heel goed. Het script is verschrikkelijk. Maar ze hebben ervoor gekozen om in plaats van alleen maar acteurs en influencers te kiezen. En die acteurs die zijn best wel goed. Hoofdpersoon was prima. Die moeder van de hoofdpersoon. Lekker. Ja, dat was lekker. Die was niet goed, maar wel lekker. Maar dan heb je dus influencers tussendoor. Die kunnen dat helemaal niet. Nee, het is echt verschrikkelijk. Als je influencer bent en je wordt gevraagd omdat je influencer bent en daar eigenlijk geen pepernoot van kunt, dan is het gewoon een schandaal. Nee, een goede mening. 2.6 is terecht. Het is de ene slechtste film die ik ooit heb gezien, want de andere slechtste is Project Geo. Maar deze is echt op plek 2. Ik vind het iets hoger. 3.3 of zo. Dat maakt er geen donder uit. Ik vind oprecht dat het acteerniveau wat ik soms zie, is letterlijk voor onze short movies. Je moeder was beter dan Game On. En daar zullen jullie het mee moeten doen, mensen. Tijd voor vermaak. Dus wij hebben het best beoordeelde vermaak op vorm van entertainment van heel Nederland. Dat gaan we dus nu doen. Het blijkt met duizenden beoordelingen en een 5.0 gemiddeld, hoogste score die ik kan hebben wederom. Zit op de hoogste score. Is in Amsterdam een boottochtje. En meestal verwacht je bij 5.0 dat het echt wel goed is of weet je wel, een bepaalde invalshoek heeft. Nou is het een boottocht met dat bootje dat daar staat. Hou je bek. Als je mij zou vertellen dat dit de slechtst beoordeelde is, waar ik mee roeren moet, dan geloof ik het. Er is toch geen kans dat dit bootje de hoogste beoordeling heeft van al het vermaken activiteiten wat je in Nederland kan vinden. Ja, toeristen loeren dit. Ja, wat wel zo is, je krijgt een praatje, een gids, dat is... Oh, geweldig! Dat is Captain Jack. En die heet eigenlijk Jeroen. En is dat die gozer? Ik weet het niet, hij heeft nog geen piratenmuts op, maar ik denk dat die de experience wel tot een 5.0 maakt. Dus we moeten niet te vroeg oordelen. Ik had me echt verheugd dat we alleen maar leuke dingen zouden gaan doen. Kijk, hij schommelt helemaal. Ja, dat is wel wat een boot doet, hè. Er zitten gewoon mensen op. Bro. Het is gewoon druk op die boot zo. Tuurlijk is het druk, joh. Het is toch het best beoordeeld. Als sowieso als iets goed aangeschreven staat, staat er altijd een rij. Jezus. Ja. Dankjewel. Bro, wat is dit, joh. Kijk, het is wel precies wat ik had verwacht bij mijn... De leukste activiteit of de best beoordeelde activiteit van die lekkere luxe wijnglazen. Maakt een tyfus herrie. Dit is serieus beschimmeld. Dit gewoon schimmel aan. Die kinderen naast jou, die zitten nu in de fase dat ze manieren leren. Dat is gewoon geen manier. Oh, maar deze zijn vies. Oh, die zit. Nee, op mijn nek. Doe even voor mezelf een lijntje opgezet. Bro, je kan nog niet doen. Waarom zou ik daarbij moeten wachten? Het is een goed wijntje. Ik vind het beginnen best gezellig te vinden, vriend. Ja. Ben jammer dat het super gans gegeten, super saai boter en piek en helemaal geen beenruimte. Verder gaat het wel. My name is Rory and I'll be your captain for today. And of course, drink as much as you can. I would love to go around the boat and to have people introduce themselves in a little bit of a... Hello guys! So we're with the three of us. We're from the Netherlands and today we're filming a video and we're only doing the best rated stuff in Amsterdam. Bruh. Thank you very much! Ik snap wel dat mensen dit leuk vinden. Ga toch even die fles op. We used to be the gay capital of the world. Deze is zeer vlot. Hebben we een kusje? Nee, een kaaskus, man. Nog een kusje. Gaat je? Komt de loop van die gozer af, joh. Ik vind het echt oprecht leuk. Het is echt moeilijk om zo'n stroeve groep met toeristjes aan de praat te krijgen. Ik vind het verrassend leuk. We zijn geen stroeve groep. Dus weer lekker in, de mensen. Ja, het is wel een stroeve groep, je hebt gelijk. Hij heeft een hele pot koek op, jongen. Is dat net op de mond. Ik heb ons even niet van die stroomwafels op. Best mee. Ik heb net gehoord om anderhalf uur opgesloten te zitten op een opgegaarde boot met allemaal over de datum stroopwafels. Dat is helemaal niet gek. Pak even wat reviews erbij. Interessant en geestige uitleg van een begeleider met erg goed taalvaardigheden. Elke keer weer nieuwe feitjes. So if somebody comments on your review, that's my grandma. Hij laat dus aan het einde van de tour, laat hij dus een QR-code dingetje rondgaan. Waarop vervolgens automatisch een 5-sterren review wordt gegeven. Thanks man. Kijk. Ja, hij is wel open voor. We zouden ook dit kunnen doen. Dat zou kunnen, maar we doen het natuurlijk. We doen het niet, we doen gewoon 5. We doen het natuurlijk 5. Vind je het echt 5 waard? Als het gewoon waar voor je geld is, dan vind ik het 5. Wat is jouw eindoordeel? Mijn eindoordeel? Ja. Je hebt een fles wijn op. Deze drie heeft een hele fles wijn op in de anderhalf uur tour. We zitten ondertussen om even te kijken op de live locatie van Rob. En wat denk je? Straat hem zijn. Straat hem zijn. En wij zeggen er niks over. Jij, de kijker, trek je conclusie. Laat de comment achter.
En dan is het tijd voor onderdeel 3. Het slechtste en het best beoordeelde product op de site van de Mediamarkt. Maar net wanneer Koen en Raoul bijna bij de winkel zijn, komen ze iemand tegen waar Koen ooit nog een hele lieve video over heeft gemaakt. Ik was niet in slaap gevallen, ik was dood. Ik was dood omdat ik mijn eigen hart eruit heb getrokken, omdat ik het zo cringe vond. Oh mijn god. Anthony Kruiver. Maatje. See? Yes, we zijn er weer. Niet te geloven. Wij. Nee. Windows Shabba. See? Als Koen door. Hoe is het? Zou ik iets bekennen? Nou. Ik heb vroeger een plan bij jou gekocht. Ja, dat heel lang geleden. Dat ook nog. Ja, goed hè. Was goed? Ja, zeker. Lach dat ik je tegen. Mooi man. Jullie wonen ook in de buurt. Nee, in Amsterdam, maar ik niet. Maar we zijn een videootje aan het opnemen. Moet je niet in de PC zijn? Ja, eigenlijk wel. Ja, man. Ja, ik ben wel rustig met de PC Windows shoppen, maar ik maak nog wel eens een C-seconde. Maar het is gewoon zonde ook als ik alleen maar uitgeef aan kleding. Ja, tuurlijk. Ja, snap ik. Ja, toch? Dit is gewoon dus voor de bank zitten. Ja. Zie! Zoals jou, dat doen aan jezelf, moet je nu doen. Zie! Ga gewoon toch even. Later. En jij ook. Jojo. We staan voor de Mediamarkt, want wij gaan hier een telefoon halen. Su, loef ik. Je had dat net doen. Het allerslechtste item in de Mediamarkt is een Motorola-telefoon. Ja, slechts beoordeelde. Slechts beoordeelde. Als het slecht is, gaan wij... Daar gaan wij achterkomen. Ja. Ik zal even wat reviews voorlezen. Heel erg slechte telefoon. De telefoon is hopeloos. Hij schopt je uit verschillende games en applicaties. En als iemand opneemt op TikTok, neemt er geen TikToks op. Want als je TikTok wil opnemen, word je uit de applicatie gezet. Ik red deze telefoon niet aan. Ik ga hem kopen. Daar hebben we hem. De Motorola E13. 78 euro. Nou, ik pak hem open, hij ziet er best mooi uit. Niet laten vallen nu, oprecht niet. Nee, ik ga niet laten vallen. Er zit geen bars in het scherm. Koen heeft zojuist zijn eerste telefoon gekregen van zijn vader. Hij is er heel erg blij mee. Dat ding is zo traag. Dit is een nieuwe telefoon, hè? Nou, ik vind hem best snel. Ik volg hem niet. Hij trilt zo lekker in je hand als je typt. Dat is echt zo Android. Besef, we gaan een ding net kopen. En ik zeg van, ik wil gaan bestelling ophalen. Zeg die vent van, oh ja, die goedkope Motorola. Ja. Heb je me? Ja. Ben je aan het filmen? Loef het? Ja, ik ben aan het filmen. Je ziet er niet gunstig uit hierop, man. Waarom? Oké, we hebben een foto geklikt, maar het duurt even dat hij laat. Oké, ik krijg nu een black screen. Hij is de foto aan het laden. Hij is de foto aan het laden. Dit is een net nieuwe telefoon. En probeer een foto te laden. Ja, maar je hebt hem wel twee keer laten vallen. Hij is nu vastgelopen. Dit is niet normaal. Hij laat Instagram. Afsluiten. Opnieuw laden. Ik heb een nieuwe telefoon. Net gekocht bij de Mediamarkt. #spon. Wil je ook een nieuwe telefoon? Ga dan naar de Mediamarkt. Dit is de allerslechtste kwaliteit die ik ooit in mijn leven heb gezien. Je kan heel ver inzoomen. Steek je vingers op. 3. 4. Oh. Misschien wat behind the scene beelden. Ja, even wat vlogbeelden tussendoor. Wij gaan nu met de taxi gaan wij naar het centrum. Huis. We moeten even wachten totdat we kunnen eten. Het slechts beoordeelde huis van Amsterdam. Ja, het slechts beoordeelde huis van Amsterdam. Nou, we hebben net in de Uber gezeten. We gaan nu een stukje lopen door Amsterdam. Dan gaan we door naar de volgende activiteit. Tot zo. Dames en heren, ik heb even wat vuurpunten of je ik had een goed punt. We gaan even een pakketje over op FIFA. Een 700k pack in rol. Komt ie. Wow, Nike! Zit! Gule! Je ziet het niet. Zo! Zo! Haaland! Haaland! Incredible! Ja. Hou je bek! Ja. Welkom bij deze nieuwe pack-opening. Vandaag film ik trouwens met mijn Rabo-scanner, want al mijn geld is naar dit FIFA-pakketje gegaan. Ik ben trouwens met Raoul vandaag. Oh, Dempsey! Laat een like achter deze video als je het leuk vond. Bro! Pak jullie op de camera. Nou goed. Het best beoordeelde product op de site van de Mediamarkt. Dat is hopelijk echt zo'n hele grote flashlight. Die kan op mijn dikke penis gaan schuiven en dan zo heel soppen. Ik denk dat die hele flashlight die hij op heeft, die alcoholist, begint in te werken. Het is een klein droontje. Droontje! Laten we kijken of ik kan vliegen. Maar wij gaan dus een drone halen. Het is het best beoordeelde product op de site. Oké. Mensen loeven die drone. Kijk. Waarom dit? Dit is hem dus blijkbaar. Dit is de Auto Evo Nano Plus Premium Bundel Oranje. Ja. 5 sterren. 899 euro. Wat gaan we hiermee doen? Ik heb een leuk idee. We binden er een heel grote dildo op. Oh, ja. En dan ga ik liggen. Dan vlieg jij hem zo maar aan. Mensen, dit is de Red Dot winnaar van 2022. Kijk eens even.
Hij is wel klein. Maar klein, maar fijn, zeggen we dan. Dat zeggen we dan. Oh, vind ik unboxen toch leuk. Unboxen is heel leuk. Ik heb slecht nieuws. Dat was geen klote. Ja, hij is nog niet ready to use, dus... Sowieso, waar willen we überhaupt filmen? Na alle commotie van de afgelopen tijd hebben we gewoon zelf onze beelden van het land van ooit gaan maken. Nee. Dan kunnen we die gebruiken. Maar daar hebben we vandaag geen tijd voor. Nee, dus we gaan nu even... We maken een jump in de toekomst. Het is ongelooflijk. We zijn er. En dan denk je, die drone operator die je ooit hier video over het land van ooit heeft gemaakt, die heeft toen echt over, die is over hekken geklommen. Die heeft zich echt zijn leven in de waagschaal gegooid. Nou, wij hebben gewoon 10 meter over een pad gelopen. Dit vind ik nou weer leuk. Mensen, de Auto Evo Nano, de best beoordeelde drone op Mediamarkt. Nou, u kent het wel. Oh, de Evo Nano series. Ho, ho, ho. Oh. Wat een graf drone zeg. Hey hallo, ik wil opnemen joh, tering drone. Hij heeft wel een hele mooie stabilizer, kijk. Jezus. Ik vlieg in de lucht en het ding is aan het updaten. Ik snap wel dat die drone mannen zo zagrijnig zijn de hele dag. Iedereen is lopen te claimen en te strijken voor helemaal de Jan dikke pik. Ja, hij wil niet meer naar voren. Hoe kun je dit een 5 geven? Hoe durf je dit een 5 te geven? Zou jij misschien dit pilotenbrilletje op willen doen? Ja, jij bent niet goed, man. Hoezo heb je dit in je kast liggen? Je bent echt... Ja, dus... Er zijn nog mensen die kan strijken misschien. Aircraft disconnected. Ik wil niet connecten! Dat brilletje staat je wel goed. Bedankt. Ik heb het beeld! Ik heb hem denk hoor. Ik heb het beeld. Ah, deze gaat echt viraal hoor. Pilootjes blij, nou daar gaan we. Pilootjes blij. Zo. Dit zijn serieuze beelden hoor. Heb je nou het glas gedumpt? Heb je nou gedaan? Ik weet niet waar die is. Bro. Ik ben echt tegenaan gevlogen. Wat heb je nou gedaan? Je weet toch waar je heen vliegt? Oh, je water. Gadverdamme. Oh. Mensen, we hebben hem wel. We zijn heel blij met deze beelden. Die kunnen we vanaf nu altijd gebruiken. En dan gaan we nu weer door. Maar we kunnen nog even van genieten met een liedje erop. Toen de wereld plat was, zo plat als een boom. Oké, het was nu allemaal leuk en aardig tot nu toe, maar echt drama gaat nu echt beginnen. We gaan eten. Ja, dat komt goed uit. Ik heb beren trek. Ik ook. Ik heb namelijk 2 shoefies en een popcorn op. Ja. En een donut. En een donut, laten we het vergeten. Niet vergeten. Ja. We gaan eten bij restaurant Pacifico in Amsterdam. Dat heet op TripAdvisor een 2. Ja, jij zegt TripAdvisor, dus niet op Google. Nee, want ze hebben zichzelf van Google afgehaald. Ook als je het restaurant zoekt op Google, kan je het dus niet vinden. Want ja, ze weten ook wel, niemand gaat zoeken, want we hebben een 2. Dus echt alleen voor mensen die langslopen is het interessant om daar te gaan eten. Dus mijn verwachtingen zitten echt onder de grond. En ik vind dat echt kut, want dan ga je zo smeren eens eten. Het zit in het meest toeristische plekje van Amsterdam, dus laten we erheen lopen. Oké, voor mij is die links ergens. In zo'n steegje, dat kan toch niet? Nee, één van deze gebouwen. Maar is het niet gewoon weg? Omdat het zo slecht beoordeeld was. Ja, misschien wel. Wow. Dit is hem sowieso. Hij heeft ook geen naam. Hallo. Hoi. Is het dood? Is het druk? Zitten mensen? Ik met lauwe aan. Heb je dingen die je aanraadt? Het is hier of zo. Dit is Mexican. Ja. Platos completos hier. Chicken enchilada. Ik wil graag de filet de lomo en dan het 300 gram. Medium rare. De burrito's met kip. Ik mag niet op YouTube, maar ik laat Koen nu een foto zien van mijn kat die had overgegeven. Dat ziet er smakelijker uit nu. Want wat heb je besteld? Het lijkt op bevroren, die salsa. Ja, echt heel vies. Ja, ik vind het kloot om zo'n tent af te vallen, maar het is echt... Het is echt niet te koud. Vergeleken met dit waren die wafels vanochtend waren echt heerlijk. Mag ik 2 tequila van jou? Oh! Oh, ik vind tequila het allerfiesste te doen. Ik ook. Je steenpjes gauw je op even. Oh. Ja, maar we kunnen ook een steenpje schouder wie de 2 tequila neemt. Ik heb het altijd zo slecht gezet in die bankzitters dus video's. Het is echt prachtig. Dank u wel. Mag ik er nog 2? Ik doe wel met je mee. Tijd voor het hoofdgerecht. Met yuzu en bakkenbieren. Heerlijk. Mijn vlees is best te doen. Ik ga de friet proberen hoor. Goed warm, dat heb ik alles mee gezegd. Ik vind als ik hem zo mix met de rijst en de bonen, vind ik hem echt lekker. Ja? Ja. Ik vind dit een terechte beoordeling. 2 klinkt zo laag, maar het is van 5. Ja, daarom. En op een schaal van 10 zou ik zeker een 4,5 geven. En als je dan gedeeld door 2 doet, is het afgerond in 2. Ja. Ja, degene die voor jullie shirtje Tia. Ja. Ik merk, nu we toch eenmaal weer lekker aan het pilsen zijn, dat ik het hartstikke mezelf begin te vinden. Ja, maar kijk, de vorige keer zaten we in Parijs met een fles wijn en een stokbrood ergens bij een fontein. Ja, dat ik het ook nu zie je gewoon lekker binnen, droog. Kijk, ik vind het kut, maar ik had er met niemand lief willen zitten dan met jou. Dit was alles voor mij. Alle vriendjes en vriendinnetjes, we komen er weer aan. Hier een
Mascarpone. Ik heb hier mascarpone. Ja, ik weet ook niet waarom ik het zei rol, maar ik heb helemaal veel bier op. Nee, en ja, dan krijg je dat. Oh, lekker. De eigenaar staat achter de camera, man. Lekker. Mijn tiramisu is bevroren. Dit is niet normaal. Er gebeurt niks. Ik heb nooit een tiramisu in mijn leven. Ik heb al slaan, er niks gebeurd. Wie is daar? Ik wil ze echt wat voordeel van een twijfel geven. Maar na een compleet bevroren tiramisu. Dit is ongelooflijk. Dames en heren, we hebben de bon binnen. Wat denk je, Roel? Ik denk 120. Nee, het is 173 euro, man. Schoon in de haak. Laten we er 200 van maken. We hebben gegeten. Het was ranzig. Het was niet lekker. Nee, ze kregen 2 sterren out of 5. En dat is denk ik meer dan terecht. Want vorig jaar hadden we die broodjes, die waren echt, dat was ja, echt. Ik had geloofd dat er schimmel op zou kunnen doen. Toen het hoofdgerecht was ook niks meer dan dat, maar gewoon ook. En het nagerecht, dat was dat kan je niet aanbieden aan mensen in het restaurant. Dus de 2 is terecht. Roel, het wordt tijd voor mijn allergrootste nachtmerrie. We gaan naar het allerslechtst beoordeelde hotel van Amsterdam. Goed, het is tijd voor het eten en het overnachten. En dan denk je, doe je niet eerst eten? Toevallig is het dus zo dat de allerbest beoordeelde restaurant en hotelkamer van Amsterdam, sterker nog van heel Nederland, ja, op dezelfde plek zijn. Ja, maar het is dus wel op Google Maps en op TripAdvisor is het iets anders. Oké, te beginnen bij restaurant Bougainville. Een 4.9 op Google. Van het eten en het drinken tot de sfeer, de gehele ervaring wordt online zeer hoog gewaardeerd. Dus wij zijn erg benieuwd en gelukkig zijn we ook goed gekleed voor deze gelegenheid. Ik heb een mooie hoodie aan voor het restaurant. Ja. Zit hier in zijn Obi-hoodie. Ik had ervoor zeker dat hij mooi zat, hè? Ken je naar mij? Ik ben toch rapper? Ja. Huh? Ik heb een bon gelet, een bodycount van 2, maar die bitches volgen mij nu als een fucking track and trade. Ja, ik vind het goed zo. Shavy. Dit is bijzonder lekker. Dit is zeldzaam lekker, ja. Ik voel me bijna bezwaard. Maar kijk, weet je wat ik een beetje heb? Wij verdienen het ook echt. Wij leveren er zoveel. Maar voor de mensen die nu zeggen van, het is zielig dat zij nu weer pech hebben. Het is gewoon karma die het beslist. Karma is God beslist. Blijkbaar was die payback niet hard genoeg. Dat vond karma. Als karma had gevonden van, oké, nu is het wel goed. Nu zijn jullie bekiet. Was het anders gelopen. Hij kwam, hij zag en hij vond dat het nog niet voldaan was. Het ziet eruit dat je denkt van, wat eet ik nou, man? Het is een beetje op een filler. Ik twijfel trouwens om fillers in mijn hoofd te nemen. Dat nu nog niet meer over een paar jaar haken. Hoe kan ik dat toegeven? Ik heb echt heel rimpel zien, maar vooral hier krijg ik echt zo'n rimpel als ik zo doe. Ik twijfel om die op te laten vullen. Doe je het toch gewoon niet meer zo? Ik zou je bij deze beloven, als jij vinders in je hoofd doet, dan ga ik je niet meer. Trouwens, voor mensen die zich afvragen, we hebben het allerduurste 6-gangen diner besteld wat je komt. Met het wijn arrangement erbij was ook heel duur. Met je obi-trui. Zit hier in zijn obi-trui. Ik heb al een fles wijn op. Inmiddels ben ik al aan een cocktail begonnen. Er komt zo nog een lekker flesje wijn nog een keer bij. Hoe dronken ik ook ga zijn, zit ik altijd minder voor lul dan jij met je obi-trui. Vanessa vind ik eigenlijk niet te mof. Ja, serieus, ik vind het eigenlijk niet tevreden. Ik wil niet eens weten hoe zij er nu bij zit. Ik hoef het oprecht niet te weten. Ik wil het niet weten. Ik vind het ook zo leuk dat zij weer met z'n tweeën de lul zijn. Dat vind ik zo. Ja, we hebben weer voor elkaar. Dat vind ik het mooi. Roos, jongen, wie goed doet, genoeg. Hier, jongens. Kijk, en dat is gewoon zo. Wij zijn ook bij far het aardigste van alle bankzitters. Wij zouden bijvoorbeeld nooit laten zien welke foto Rob net stuurde in de chat. Rob, dit mist Rob nu. Kijk, Rob is nu carnaval. Dat hebben we al uitgelegd. Op het moment dat jij een videoopname mist, omdat je liever voor de 4e dag achter elkaar gaat carnavallen, dat is best raar. Dan ga je in ieder geval niet in de groepsapp lopen uitdagen. En dan stuur je zeker ook niet deze foto. Hij is nog maar eens. Eerste gang, de Kingfish. Ja, King en Fish. Dat denk ik dat weer leuk, ja. Wat is Kingfish eigenlijk? Kingfish, dat is dus. Dat is je beste kameraad gewoon. En we hebben nu dus een wijntje. Dat is wel interessant. Als je er even aardig uit. We ruiken precies naar een kontgat. Daarover gesproken heeft Matt mij net in vertrouwen verteld dat hij nog nooit anale seks heeft gehad. Kijk, en dat is nou dus leuk dat vanavond gaat veranderen. Ik ben gewoon heel erg van, je moet jezelf zijn en zelf accepteren zoals je bent. Ik ben ook van, ik moet gewoon doen wat je wil. Ik ken 2 mensen die fillers hebben gebruikt. Gerard Joling en Furtje. Die is best wel op een mooie waardig manier oud geworden. Ja, precies ja. Dat is een nieuw rondje wijn. Het is niet goedkoop trouwens, hè Miel? Leuk vind ik dat Rob die betaalt dus mee. Over Rob gesproken trouwens, ik kreeg net weer een nieuwe foto van hem binnen. Ik heb Rob, maar dat is zo koud. Ik wil dus niks meer horen over mijn kouheid. Hij is nog maar 17, maar hard op weg om op zijn 18e al kaal te worden. Hier, huppakee. Slechts beoordeel de haarlijn. Als het... Die vind ik niet leuk. Okay. Ik hou mijn haar vanaf nu zo. Ik vind het allemaal gefeliciteerd. Als Rob het doet, mag ik het ook. Wat een kale kop heeft die gozer eigenlijk, joh. Dat is mijn aardkorst, joh. Ja, Rob, het spijt ons heel erg, maar op het moment dat je voor de 4e dag als elkaar gaat carnaval en dan draaidag mis, geef je ons een free pass voor roasting. Hij is nog maar 25, maar hard op weg om alweer zijn 55e aflevering van Lang Leven de Liefde op te nemen. Bruh. Ik weet dat die ene keer dat Logan Paul aan het rennen was en hadden ze 1 frame gevonden waarop hij wat kaler leek. Dit doet me echt wel. Als jij die bril doet, jij dit echt oud. Hey, ik wil even wat zeggen. Ik vind het best leuk dat we hier zijn. Weet je wat ik het mooie eraan vind? Elke gerecht krijgen we ook weer een eigen typische wijntje. Ja, we krijgen dus 6 keer een wijntje. Aan het eind vanavond zit ik denk ik op 3 flessen. Ja, de mensen misschien wel doorhebben, maar wij redden ons hier wel. Ik vind het wel een lekker wijntje.
Doe je dat gewoon in één keer atten? Ja. Dat is wel stevig. Je at, dat is een hartstikke dure wijn met 9,5 en die at je gewoon in één keer. Vind ik wel... Oh, die ruikt, Die ruikt heerlijk. Die ruikt echt naar mooie dame. Die ruikt naar een ongeschoren kut. Nee, die ruikt naar knappe vriendin. Hij ruikt naar knappe vriendin. Hij ruikt... Ja, die heb ik dus niet, dus ik denk, dit is een beetje wat ik me dus bij voorstel. Hij ruikt echt naar mooie dames. Hallo, Kassan. Jonge dame. Hij ruikt naar vijfjes. Oh, het moet weer een jonge dame zijn. Als jij nu op eerste date zou moeten gaan met Welmoed, waar zou je dan heen gaan? Hier. En dan kreeg je wel weer anders aan. Ik kwam dus bij die uitzending van Op1, kwam ik ook al uit zo'n blauwe, muffe, stoffige trui van de hele dag opnames. Ik denk dat het daar al mis is gegaan. Ik vind deze fantastico. Fa. Voor de mensen die zich trouwens afvragen, stel je mist een opnamedag, krijgen dan minder betaald aan het einde van de maand. Zijn er consequenties? Nee, we zijn één team, één taak. Dus we zitten hier eigenlijk te werken voor het Dior toilettasje voorop voor 1300 euro die je gekocht hebt. Dit is eigenlijk een beetje waar het om gaat. Ik zie het ook wel een beetje als het hoofdgerecht van het menu. Deze stond los op voor 65 euro, alleen dit is 65 euro. Oh, ik had het meer over dat je dus een koekje bij kan hadje. Oh, je bent een koekje. In een ster restaurant, één Michelinster. Huh? Ik vind het niet te beuken. Natuurlijk is hij lekker. Dit is toch bizar heerlijk. Ik word er een beetje verdrietig van. En wat maak je dan verdrietig? Dat die andere mensen die in de... Dat je niet kan delen met een leuke vriendin. Dat je waarschijnlijk heel eenzaam gaat eindigen. Ik was verdrietig van blijdschap, maar nu ben ik verdrietig van echt. Ja, sorry, ik liet me even gaan. Wacht even. Je zit hier met een Obi-trui. Dat vind ik dus schitterend. Jij zegt me nog tegen je kledingkast. Zeg jij tegen je kledingkast. Ik kan of iets netjes pakken, of iets niet netjes. Want het is 50-50. Laat ik voor het niet netjes gaan. Waarom doe je dat? Ik ga er niet vanuit dat ik hier zou komen. Ja, het punt is dat ik begin hem te voelen van al die heerlijke wijntjes hier. Maar die man is nog precies hetzelfde als vanmorgen. En hij heeft serieus 2,5 fles wijn op vandaag. Mensen, we zijn net aangekomen bij de laatste. Nee, is niet helemaal niet waar. Nee, dus het kaasgerecht. Okay. We zitten nu in de ronde net voor het dessert. Dat is een soort kaasding. Hoe zie je de werelden van zoet en zout toch weer combineren? Het gaat niet interessant lopen doen. Ik vind deze heel lekker met een bepaalde noterige smaak. Met een vleugje sultana, gedroogde druiven zijn dat. En deze, je proeft dat de streek is de westelijke streek van Frankrijk. Ligt een beetje tegen de grens van Zwitserland. De westelijke streek van Frankrijk ligt een beetje tegen Zwitserland. Yo, ik vind het allemaal gefeliciteerd. Laatste gerecht van de avond. Dit is een chocomuntje. Zo eentje die je vroeger in de zak van Sinterklaas kreeg. Maar dan nu denk ik iets lekkerder en iets duurder. Het is wel heel mooi gedetailleerd. Yo, weet je wat ik voel met dit soort chocomunten? Ja. Dit verdienen wij. Het is ons gegund. Hoe zou je het eten beoordelen? 10. Als je nu 10 uit 10? Ja hoor. En ik zeg... Kom, niemand was zo. En als je niet betaalt, dan 10 straaltjes over het water in. Ik heb hier de rekening gekregen. Doe eens een gokje. Wat denk je? 800. 800? Denk je echt 800? Dat is meer, hè? Dit is een duurgaantje geworden. Vertel wat de schade is. Is het boven de 1000? 958 euro. We ronden hem af op 1000. En als je maar 1,50 betaalt, vind ik dat maar een feestje Vlaams idee. Stel je mag het geld van je vrienden uitgeven om hier te gaan eten. Karma heeft ons dit gegund. Als ik dit allemaal zo zie, ik bekijk even het niveau van het eten. Het lag best hoog. Wat belooft dat voor de kamer? Ook hoog. Wat hebben wij als bedrijfszijde, niet wij, ho. Wat hebben wij als bedrijfszijde betaald voor die kamer van ons? Met meer dan 1000 euro. Wat? En dacht je al, hier lekker liggen is gewoon 1000 euro. Wat? Het was de goedkoopste kamer op het hotel, de Junior Suite. Het is alleen maar suites heb je hier, maar het is meer dan jouw maandsalaris. Wat? We betalen voor deze kamer meer dan 1000 euro. Wat? Het hotel heeft een 4,9 op Google. Niemand had een 4,9. Ja, we hebben het over de Junior Suite van Hotel 27 in Amsterdam, gelegen aan de Dam. Wordt erg gewaardeerd om de ligging, de uitstraling en de service. En het hotel is ondanks de drukke locatie een oase van rust. En mensen schrijven dat het hier een ervaring was die ze niet vaak eerder hebben gehad. Dus wij zijn benieuwd. Wij staan hier voor Hotel Tamara, het slechts beoordeelde hotel van Amsterdam. Als je door de reviews gaat, zie je dingen zoals dit. Zoals dit. En vergeet vooral niet dit. Ja, dat klinkt niet heel positief. Maar wij zijn nu natuurlijk als onafhankelijke jury om zelf levende lijven te beoordelen of het echt zo slecht is. Maar we zijn niet binnen, ik heb nu al jeuk. Ik heb een slaapzak mee, die lag achter in mijn auto. Ja. Als ik ook maar iets van bedwant zie, ga ik hier niet slapen. Ik doe heel veel smerige dingen, ik ben een vies mannetje, dat weet ik van mezelf. Maar bedwants? Nee. Okay, laten we aanbellen en dan kunnen we weer het hotel bellen. Ook aan mijn levende gaan. Hi. Oh, ik weet dat ik ergens in een hostel in Parijs heb gezegd dat het absolute dieptepunt van mijn leven was. Maar dat dieptepunt is net iets verder door de boom gegaan. Ik ga nu een uitspraak doen waarvan ik zeker dat die klopt. Maar gevangenissen in Nederland zijn luxe dan dit. Oh, ik ruik gewoon alleen maar rook. Dit is geen bed. Koen en Raoul zijn zwaar teleurgesteld in hun hotel. Ze droomden ervan om hier even lekker te batsen. Raoul denkt er zelfs over na om uit het raam te springen.
Koen heeft door Hotel Tamara een zware depressie opgelopen. Het is hier werkelijk de hel op aarde. Door de verrotte muren en plafond wordt zelfs je oma niet geil. Ik denk erover na om gewoon op straat te gaan slapen. Ik voelde het aan die man van, aan die over die badkamer van, oh, is dat dan voor ons weer gedeeld? Is voor iedereen. Ik ga even beren. Ik moet echt nog naar schijten. Van het restaurant waarschijnlijk net. Zullen we even de Motorola vlog hoe het toilet is? Ja. Het is gewoon schoon. Maar is het wel schoon? Als je heel goed kijkt, zie je één klein stofje op de bril zitten. Hoe kunnen mensen hier overleven? Welkom in Hotel Tamara. Laten we beginnen hier bij de deur. Dit is een scharnier. Die valt er bijna af. Zo vies is hij. Wat is dit? Het is een oordopje van iemand. Er ligt hier nog een oordopje van iemand. Hier kan je de kraan aan en uitzetten. Hier ook. Dan kom je bij de spiegel. Hier is een keer iets gebeurd. Die zit los. Oké, ik draai hem nu een beetje aan. Dan komt er een beetje water uit. Ik draai hem nu helemaal open voor jullie. Oh wacht, er komt nog steeds bij heel weinig water uit. Ja, maar ik wil hier gewoon niet eens kijken. Moet je kijken hoe... Dit is gewoon een soort... Hier is denk ik oprecht nog nooit schoongemaakt in die hoek. Gaan we over naar de bedden. Er ligt daar een enorme haar. Ja, dat is mijn haar. Dat is jouw haar? Nou, in jouw dromen dat je zo lang haar hebt. Zo, je hebt weer bescheiden. Ja, nou, ik wil het laten zien. Ik heb dus wel een raampje open gedaan. Als je dan klaar bent met toiletteren, dan kan je zo het raampje lekker openzetten. Wij hebben iets meegekregen in onze rugtas. Het zijn van die blauwe lichten waarmee je menselijke sporen kan vinden. Oké, we gaan kijken. Spettertjes. Waar? Hier. Ja. Oh. Oh. Vlekken. Spermavlekken. Oh, kijk hierboven ook. Een soort sterrenhemel van sperma. Ik ga bij mijn nek, man. De hotelkamer zit vol met menselijke drek. Het is alsof hier een stier is klaargekomen en het daarna heeft afgetikt tegen de muur. Het is best bizar dat het bed het enige is waar geen sperma zit. Dat is de kans dat je aan de muur ligt. 1, 5, 3, 2, 1, 4. Het is oprecht. Ja, ik weet niet zo heel goed wat ik erop moet zeggen. Die wasbak is wel goed schoon. Roel, kijk als je kijkt. Zo, hier zo. De wasbak is letterlijk een sterrenhemel. Moet je kijken. Dit is echt niet normaal. Het is helemaal dichtgekit met sperma. Dit is misschien wel het ranzigste ooit op het bankzitterskanaal. Ik heb een paar dingen. Aan de ene kant ben ik blij dat we in Parijs dit ding niet hadden. Aan de andere kant is dit misschien de beste plek waar ooit in mijn leven geslapen. Stel in een heel erg geval dat een hotel in de fik gaat vliegen. Dan hebben ze een evacuatieplan. Indien een ontruimingsplan afgaat, dan begeven ze zo snel mogelijk omlaag richting de receptie. Daar aangekomen volgen de instructies van de receptiemedewerker op Mario. Bij ontruiming begeven ze zich naar buiten en blijft in de omgeving van het hotel. Totdat het hotelpersoneel heeft kunnen vaststellen dat iedereen buiten is. Daarna kunt u naar, daar staat een adres onder. Blarney Stone, Ierse pub. Dat is het noodadres. Het noodadres is een Ierse pub. Roel, ik vind het verschrikkelijk. De plint daarentegen, die zouden ze ook een keer mogen vervangen. Ik denk dat ik even mijn eigen naam met sperma op de muur ga schrijven. Dan ligt hij gewoon in haar. En dat is gewoon echt zo vies. Daar, zie je hem? Waar ik op schijn, daar zo, kleine wimpertje of zo. Bro, je bent een hotel, je moet één ding doen, dat zorgt dat er niet overal fucking haren liggen. Kijk nou, hier zit gewoon een dikke zwarte haar. Dat is gewoon echt vies. Ja, deze haar ook, dit ligt gewoon onder het kussen. Daar ligt gewoon zo'n grote haar, dat is echt niet normaal hoor. Oké, we zijn er. En nu gaat het gebeuren. Dit is eigenlijk waar het de hele dag om draait. Het maakt het nog twee keer zo verwaardig dat je weet dat zij liggen in een of andere hebzaam hotel of zoals ze op straat liggen. Maar ik weet nu niet precies waar ze liggen, maar als dat meer dan 10 euro is, zou ik het eigenlijk jammer vinden. Kijk! Kijk wat hier staat! Kijk! Dit is wel eerlijk. Willen jullie misschien alle drie een glaas champagne om jullie verblijf mee te starten? Ik vind dat geen gek idee. Dat vind ik ook geen gek idee. Ik vind het eigenlijk wel een goed idee zelfs. We hebben nu in een luxe kamer laten ons ook een beetje zo'n beetje gedragen daarna. Een reep chocola kost die 10 euro. Ja, maar het is wel een grote reep. Een brief van het hotel. Wij zouden u graag willen mededelen dat onze glazenwassers de buitenkant van het hotel zullen schoonmaken. Dat is niet waar. Het staat er, het staat er echt. Nou, het staat er. Maar bij mij staat er echt heel wat anders. Wat dan? Ontzettend leuk dat wij je mogen verwelkomen in Hotel 27. Toen ik een aantal jaar geleden de deur... Mooi gesproken. Wat zit hierin dan? Zou het lekker zijn? En ik zeg... Op het best gereviewde hotel van Nederland. Ik krijg nu een video door van een andere team waar zij in een hotel liggen. Die wil gewoon zo stralen tegen die muur aan houden. Je komt best wel aangeschoten over. Nee. Die ogen puilen weer een beetje uit als Mesut Ozil. Wie van ons mag als eerste in het stoombad? Een gele tomaat. 8,50 euro. Een gele. Dat is wat geld waard. Een gele tomaat. Vlogmaatjes.
Welkom. Waarom ga je met je badjas in het stoombad? Wil je mij met rust laten? Verwarde oude man. Ik ben even lekker aan het genieten, wil je mij met rust laten, alsjeblieft? Ja, ik dacht oprecht dat ik die dolle lot te zien krijg. Maar even dit. Mensen. Wij gaan denk ik even afronden van vandaag. Ik pak zo het jacuzzi bad nog even, denk ik. Milo rond aan Turkse stoom. Gaat hier ook die vandaag? Kut ouwe. Oh, was dat een rust? Nee, nou weer een rust? Ik vind het wel gefeliciteerd. Wij gaan lekker slapen. Doei. Het is tijd om te gaan tukken. Dit is de allervieze spermakamer ik ooit in leven geweten. Ga echt dat ding, dat heeft toch helemaal geen zin, hoor. Bedwans. Ik heb een slaapzak. Mag ik een slaapzak? Nee. Waarom niet? Mijn slaapzak. Ja, maar dan geef mij even een slaapzak. Nee. Jij gooit slaapzak altijd weg na één keer gebruiken. Ja, klopt. Dat is waar, ja. Oh, de spermakussen. Oh, ik wil je op de spermakussen. Oh, is de spermakussen. Nou, rooi je licht. Dames en heren, ik ga licht uitdoen. Want dat kan niet uit bed. Slaap lekker. En we zien jullie morgen. Ik haat mijn leven oprecht. Oh, het slechte team. Hoe kan dat? Oké, nou, dames en heren. Kom ik maar uit Brabant. Dan kon ik gewoon een carnaval in plaats van het opnemen. Oké. Slaap lekker. Huh? Waarom? Zijn dit de gordijnen? Dit zijn niet eens gordijnen. Ik ben oprecht 35 keer wakker geworden vandaag. Ik heb ook oprecht overal jeuk, man. Het stinkt hier zo erg. Ik heb echt koppijn, vriend. Geef de mensen wat ze wil. Een douche review, dan kleed ik me aan. Dan ga ik op naar buiten. Kijk hoe mijn lichaam reageert op zuurstof. Tot zo. Hey poepies, vandaag ga ik even lekker douchen in dit super mooie hotel. En oh my god, mensen. Kijk hoe super nice deze douche is. Oh my god. Kijk nou hoe schattig dit is. Dan is het nu tijd om even lekker te gaan douchen. Heerly de peerly. De straal is niet hard en het water super koud. Dus dat is echt ziek nice. Nou schatjes, dit was mijn douchevlogje. Oh my god, dikke kusjes van mij. Love jullie allemaal, kusjes. Het was echt een van de allervieste dingen die ik heb gezien. Het was zo griep. Holy fuck. Ik heb gedoucht, maar ik ben viezer dan toen ik naar de douche toe ging. Er lag zoveel haar, weet je. En we hadden gebruikt tampon in de afvalbak. Ding, vies. Heb je er een gebruikt? Oh, nee, ik heb er geen gebruikt. De douche kon je ophangen, moest je vasthouden. Bruh. Dus, een aantal sterren voor... Bro, echt, ik kreeg er 2 out of 5. En 1. Man, was dit vies, hè. Gadverdamme, echt niet normaal, zeg je. En zo blijkt maar weer dat soms negatieve reviews ook nog heel positief kunnen zijn. Want 2 sterren vinden wij te veel voor Hotel Tamara. Bro, daar kan een zwerver gewoon van eten. Ja, dan krijgt een zwerver bedwans. Dat wil helemaal niemand. Wat een mooie dag, hè. Moving like the speed of sound. Wat een kutdag hebben wij gehad. Cijfer voor de algemene dagdoel. Echt 1,5 uit 5 sterren. Game On heeft heel veel gered. Mackie? Oh. Ja, Mackie. Hey, goedemorgen. Heb je lekker geslapen? Vlogmaatjes, wij zijn een beetje rozig. Ik zei pas tegen gisteren dat vloggen was en denk ik, jij hebt blote regen gezien. Ja. Je hebt ook echt een uur in dat Turk stoombad gezeten, jij. Maar even, we wilden nog even laten zien dat het nu ochtend is en dat eigenlijk deze experience voorbij is. Ho. Ho. Niet zo snel. Dat heerlijke ontbijt op bed. Karma. Wie goed ontmoet, goed te goed. Die heeft met karma krijgt hij een goede ontmoeting terug. Die fruitjes en die... Ja, dat bed kraakt wel. Dat vind ik wel fijn. Wat zit daar dan onder? Dit is Suburban Raiders Red. Een gepocheerd ei. Dit is een gepocheerd ei met pata negra. Goed. Hallo Cassandra. Cappuccino met zo'n gekookt ei. Wat hebben we dit over die? Ik voel wel echt Gio nu. Maar dat is ook wel eens een keer leuk. Ik wil een jongen als... Ja, echt Champions League boter hoor. En die hamlappen ernaast. Ik wil een jongen als Gio. Hey, je moet gewoon even doen alsof die andere twee het niet zien. Ongelooflijk. Oh, hoe kan je het zo lekker maken? Oh, ik moet meer eten. Ik wil niet meer eten, maar ik moet meer eten, omdat het zo lekker is. Oh, bizar. Oh. Hey, dat is dus geen boter, maar hummus. Oké. We onderbreken ons ontbijt even. Koen stuurt een bericht. Foto. We gebruiken het tampon. Tampon, joh. Dat matje. Kijk wat wij hier zitten, joh. Niet normaal. De rest zit gewoon aan de andere kant van de dam. We zouden ook kunnen zeggen dat ze bij ons zitten. Nee, oké. Oh ja, deze mensen zijn echt, what the fuck? Er liggen al de blikjes op straat. Wat is dit, bro? Er liggen al de blikjes daar, allemaal statiegeld.
Hij loopt elke keer weg en dan gaat hij weer terug en dan gaat hij toch weer wat zeggen. Hé! Hey! Oh! Erik! Wat doet hij nou? Die tas van haar! Oh, yo! Oh, yo! Maar hoe kun je nou zo boos zijn? Zo! Die was raak! Die was raak, ja. Die Brie is zo boos om helemaal niks. Gooit hij weer iets? Dan gooit hij handschoen op en dan gaat zij weg en gaat hij er weer achteraan. Dit is toch een complete simulatie? Bro. Bro, wat had zij? Ah, alles is kapot. Maar dit is gewoon uit de vuilnisbak getrokken. Smerigheid. Conclusie van het verhaal. Ik heb echt weer natuurlijk gewoon een heerlijke dag gehad. Dit is een geweldige dag en een geweldige nacht hier ook. Het ding natuurlijk met van deze best beoordeelde zaken is dat andere mensen blijkbaar ook genoten hebben. En hoe terecht vinden wij dat? Erg terecht. Ja. Er waren vandaag eigenlijk weinig dingen die je kut vond. Ja, mensen, we hebben genoten. We zien jullie de volgende keer weer. We zien jullie de volgende keer weer. Moeten we nog die andere gast even opzoeken? Nou, ze mogen mij echt stikken. Mogen stikken erin. Mensen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. En ciao.